Welkom bij RTV Scheldemond. In mijn eentje op pad, aflevering 10, windturbines. Wij zijn hier aanbeland bij de familie Dekker tussen Hoofdplaat en nummer 1. Goedemorgen Jan. Goedemorgen Erik. Goed dat je even tijd voor ons hebt. Ja, leuk dat jullie interesse hebben. Ja, ik heb zeker interesse en de kijkers ook natuurlijk. Ik heb gehoord dat je heel veel kennis hebt van windturbines. En ik zou jou graag uitnodigen om even met de eend op pad, in jouw rijpad, even op en neer te rijden. Oké, dan hoop ik dat de kennis voldoende is, want alles heeft zijn beperking. Komt allemaal goed, komt allemaal goed. Oké. Kijk eens. Nou Erik, vooruit met de geit. Daar gaan we op de rijpad. Voor mij is het een eend, maar goed. Het is een eend, maar ja, de Vlamingen zeggen het is een geit, hè? Oké. Erik, ik rij hier vaak met mijn eentje op pad, hier door in dit gebied. En dan zie ik hier 3 windturbines staan. En dan vraag ik me altijd af, hoe hoog zijn die masten nou met die rondels en die wieken? Nou, deze zijn 80 meter hoog. De as hangt op 80 meter hoogte. En de rotor heeft een diameter van 80 meter. Oké, dus 80-80. Ja. En dan zie ik ze ook op bepaalde afstanden staan. Is dat ook nog een bepaalde reden? Ja, ze moeten een bepaalde minimum afstand hebben, omdat anders als de wind in lijn zit met de molens, de achterste molens te veel last hebben van turbulentie van de voorste molen. Dus hier was het een beetje krap voor 3, maar het gaat net. Maar we kunnen wel effect zien van turbulentie als de wind ongunstig zit. Okay. Maar dat gebeurt gelukkig niet vaak, nee, omdat het een Noord-Zuid as is. Zullen we eens binnenkijken? Mogen wij naar binnen? Ja, natuurlijk. Oh, waar we in mijn eentje op pad allemaal verzeild geraakt zijn. Dan gaan we eens een keer rondkijken hoe dat van binnenuit ziet in zo'n windmolen. Nou, dankjewel. Dat is de eerste keer van mijn leven dat ik in zo'n windturbine stap, zeg. Geweldig. Nou, zo ziet hij er van binnenuit. Hier zie je de ground controller. Achter je zit de lift. En aan die kant hebben we de trap. Als we naar boven willen, dan moeten we hem even stilzetten. Dat kan. Dan drukken we hier op de pauzeknop en dan stopt de molen ermee. Oh, dat moet wel een beetje. Oh, ja. Als je naar boven gaat, dan loopt hij niet mee. Als je valt, Ja. dan haakt hij vast. Nou Erik, ik heb net 80 meter geklommen. En ik begrijp dat we nu in de gondel zijn. En wat zien we hier allemaal? Ja, je ziet van alles te zien. We staan hier bij de kast waar alle besturingen in zitten. Daar kan ik misschien een paar dingetjes van laten zien. Als we dit kastje opentrekken, dan zien we daarboven de processor zitten die alle kleine dingetjes aansturen. En daaronder de schakelaars met de relais die daadwerkelijk de componenten van de molen aansturen. Dan zien we hier zo de generator. Hier komt uiteindelijk de stroom uit. Via deze dikke kabels verdwijnt de stroom achteruit de generator, wordt aangedreven daar door de tankenkast. Het is een zware jongen, die weegt zo rond de 15.000, 16.000 kilo. En die zorgt ervoor dat het rotortoerental, wat maar 17 toeren bedraagt, dat 100 keer opgetoerd wordt, omdat de generator zo om en nabij de 1700 toeren nodig heeft om optimaal te werken. Nou, dan zullen we eens naar voren lopen, dan zien we daar weer andere dingen. We merken nu trouwens aan de bewegingen dat hij even een stukje kruidt. Dus dan staat heel het spul een beetje te schommelen, merk je wel. Erik, we staan hier bij de hoofdas. Een mooi trappetje erboven. En nu begrijp ik dat we door het luik kunnen kijken. Ja, dan kunnen we dus echt zien hoe hoog het eigenlijk is. Nou komt het moment suprême. Dan zullen we eerst eens gaan kijken. Ja, dan kan je zo meteen hier op deze strip staan en dan kan je eens een keer om je heen kijken. Oké. Ik doe nu het luik open, voorzichtig, want het waait best aardig hard hier. Je merkt wel dat we op 80 meter zitten, dan waait het een stukje harder dan beneden. Ja. Prachtige wolken.
de Westerschelde. Een jonge stroom die gaat weer in werking. Erik, wat wijs je nou aan? Nou Erik, je hebt net het luik gesloten. Wat zien we hier nou? Nou, deze lawaaimaker om te beginnen, dat is de hydraulische pomp. Die zorgt voor de oliedruk die de bladenverstelling regelt. Ik zie hier een rescue koffer staan. Kun je even uitleggen? Ja, dat is onze nooduitgang. Met deze takel kunnen de monteurs onderdelen ophijsen en laten zakken. Door dit luik beneden. Ik zal het even half open trekken, dan heb je even een idee. Maar niet duizelig worden, hè? Nee, gaan we niet doen. Ja, nu gaan we weer naar beneden. Ja, even de koeling terug aanzetten. Oké, zijn we weer beneden. Dan gaan we hem zo snel mogelijk terug aanzetten, hè? Maar we moeten stroom draaien. Ja, toch? natuurlijk, daar is hij voor gebouwd. Nou, hupsakee. Voordat ik weer met een eentje op pad ga, hoe oud zijn eigenlijk deze windmolens? God, daar moet ik altijd goed over nadenken. Een jaar of 12 intussen, denk ik. Ja? Ja. En hoe oud gaan ze ongeveer worden? Ja, ze zijn toch wel berekend om een 25 jaar mee te kunnen. Maar ja, het is net als met je eend. Als je hem fatsoenlijk onderhoudt, dan gaat hij wel langer mee. En als je er niks aan doet, ja, dan is het al eerder gebeurd. Ik weet er alles van. Zullen we dan met het eentje weer op pad gaan? Ja, op de koffie? Zouden we dat nog durven? Want hoe oud is dat ding al? Dat is 30 jaar oud. Oké, nou, als hij Oké. goed onderhouden is, vooruit. Daarom, hè? Gaan we doen, hè? Prima. Oké.